Welkom bij weer met een klassiek tintje natuurlijk. En ja, nou kregen we iets heel anders, namelijk een ras-echte entertainer. Maurice Vermont, welkom. Hoi. Ja toch? Je bent een ras-echte entertainer toch? Ja, ras-echt, ik weet niet. Lakserum, maar... Ja, het is een hele mooie benaming, ja. Maar ja, ik doe van alles inderdaad als het op doels. Ja, want eigenlijk het ganse hier door, hè? Want daar hebben ze een eigen bureau waar ze van alles mee thuis. Klopt. En ja, dus steeds als DJ treedt ze op, met de vaste loven treedt ze op. Eigenlijk weer vooral, ja. Heel veel mensen zullen me eigenlijk ook wel kennen als soort van DJ. En vanuit daar is het zingen ook ontstaan. Want ja, wie is er dan gekomen, dat je die overstap naar het zingen? Nou, het is niet echt een overstap geweest. Het is meer begonnen als een soort van grap. Ik moest op het LVK was ik gevraagd om te draaien. En toen zag ik van, ja goed, ik wil op het LVK staan met mijn eigen nummer. En toen Dat is nog niet zo makkelijk, denk ik, of wel? Nee, maar ja, omdat ik dan moest draaien, was het heel makkelijk een keer voor mij. En toen ben ik denk zo'n 3-4 weken voor het LVK een plaat gaan opnemen. En toen kon ik wel zeggen dat ik met mijn eigen nummer op het LVK gestaan. Ja, en die grap is toen uit de hand gelopen. En er zijn nog heel veel nummers nog gevolgd de laatste paar jaar. Ja, en wie bevelt er ook weer reageert het publiek erop? Ja, leuk. Het is ook lekker drukkend worden, zo is het steeds drukker. En de nieuwe nummers worden goed opgepakt. Dat is leuk. Ja, want wie zorgt er zelf voor dat het echt een feestje wordt? Lekker gek doen en ja, de platenkeus goed proberen aan te passen op het publiek. Kijk, bij een dameszitting is er natuurlijk heel andere platen kiezen als op een herenzitting of op een stationsplein in Remunie, nummer op. Dan pas je gewoon netjes aan het publiek en dan wordt het gewoon een goed Inderdaad, feest. voor alles gaat bier hebben en dan komt het meestal wel helemaal goed. Ja, dan ga je dadelijk nog een nummer brengen. Welk nummer ga je ze brengen? Mijn LVK-inzending van dit jaar, allemaal in Polonaise, is helaas niet doorgekomen, maar... dat is er eigenlijk al gestoord, zullen we maar zeggen. Ja, dus, ja, als we zo bekijken. Ja. Maar waar ga je het nummer over? Ja, over de Polonaise natuurlijk. Ja, eigenlijk het is een heel breed geschreven nummer. Om te zeggen van iedereen kan meedoen in de Polonaise. Beste bruin, zwart, weet ik veel wat, dik of dun. Maakt allemaal niks uit. Iedereen moet gewoon meedoen met vastelovend. Wat maakt voor dich de vastelovend speciaal? Wat maakt het speciaal? Nou, iedereen heeft gewoon zin in een feestje. En dat vind ik altijd belangrijk. Of ik nu aan het draaien of aan het zingen ben. Het moet een feestje zijn. En ga je dan zelf ook vaak in de Polonaise voorop, of dat toch niet? Nou, voorop hoeft voor mij niet, maar ik ga er meestal wel ergens tussenin. Dat is het. Nou, we gaan kijken of we hier ook zo meteen de Polonaise in kunnen starten. Dus hier is voor ons Maurice Vermont uithalen en we gaan er een lekker feestje van maken. Sommigen die kunnen luidruchtig zijn, anderen die zijn ganz stil. Geen minste is toch hetzelfde, er is zoveel verschil. Maar komt dan weer de schone vastelovend, zijn wereldtijd van niks weer samen eind. Dan willen we toch allemaal hetzelfde, dan gewoon weer achteruit. Allemaal in Polonaise, ja dat is geweldig pas. Iedereen kan wie zichzelf zijn, ja nu kom maar uit de kas. Allemaal in Polonaise, met z'n allen tegelijk. Beste dik of dun of lang, beste broer of zwart of blank, loopt die gewoon op de muziek. La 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 la, la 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 la, hey hey hey, ja la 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 la, ja la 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 la. Sommigen die kunnen toch zo zuinig zijn, anderen zijn gans royaal. Geen minste is toch hetzelfde, dat is toch zo speciaal. Maar kunt dan meer de schone vastelovend, zijn wereldtijd van niks weer samen eind. Dan willen we toch allemaal hetzelfde, dan gewoon weer achteruit. Allemaal in Polonaise, ja dat is geweldig pas.
dansen in de kooi. Allemaal in Polonaise, ja dat is geweldig spas. Iedereen kent wie zichzelf zijn, ja nu kom maar uit de kas. Allemaal in Polonaise, met z'n allen tegelijk. Beste Piekelten of lang, beste broeders van het blank, lot die vol op de muziek. Beste Piekelten of lang, beste broeders van het blank, lot die vol op de muziek. Ja, de Maurice Vermond doet halen de wij er weer een feestje van moet maken.